Een regeringsdelegatie heeft vandaag onder leiding van president Chandrika Prasad Santokhi een bezoek gebracht aan het centrum van Brokopondo. Tezamen met de totale bevolking, het traditioneel gezag en het bedrijfsleven zijn zij in conclaaf gegaan over de wateroverlast die het gebied momenteel teistert. De door watersnood getroffen dorpsbewoners zijn in een haast uitzichtloze situatie terechtgekomen. Dorpen onder de Afobakka stuwdam zijn sinds maart overspoeld met overtollig water uit het stuwmeer. President Chandrika Prasad Santokhi geeft aan dat hij de noodkreet van de plaatselijke bevolking gehoord heeft. Hij voert aan dat er spoedig een oplossing moet komen, gezien de rijke geschiedenis van de dorpen niet verloren mag gaan. Bajamiga, na, ook de gramang, palantij, na pusikrono. Bajamigo, ala net dorpo. Awatra belaida petu baja. Swade. Ma baja, nomishi awatra saka. So. Baja, masan nepsa baja. A folku ne kombaka. En hoor rekenen ze met dat jasje. Baja ef ala yari a watra o kong. De dorpo gondro watra. En de sumo ushi dat na disna ala yari ef sa. Me gron frok tu ay pori. Mi oso ay gwe. Dat de sumo o bigi gwe fu de dorpo. True true. En dat na asansa unu no wanile kondre. Volgens president Santokhi is de situatie met betrekking tot wateroverlast te wijten aan klimaatverandering. Hij drukt een ieder op het hart om geen politiek te bedrijven met de ontstaande situatie. We review. De problema met de ministers kon. Met de maastas olie kon. NCCR. Medio dienst. En luko, wat er komt baka. Baja, dat was een serieus probleem. Een bedrijf politiek aan een probleem is. Nooit. Een probleem is voor klimaatverandering. Een water als hij vader, een lief als hij kreeg. En om de politiek tori. En om de tori voor oppositie aan een coalitie. Om de tori voor nationale eenheid. En een nationale eenheid om lot de probleem te hebben. Vice-president Ronnie Brunswijk stelt dat hij begrip heeft voor het feit dat het water uit de stuwmeer geloosd moest worden. Hij stelt echter dat de plaatselijke bevolking nimmer de dupe hiervan mag worden. Hij refereerde verder naar de omstandigheden tijdens het aanleggen van het stuwmeer. Er moest toen transmigratie plaatsvinden. De vice-president geeft aan dat het volk niet op straf mag zijn in haar eigen gebied. Basari probeert nu op je aki. De taart is erbij. Boetat, tangen mooi. Dit is mijn maximum. Wat je na goofut aki? No. Nu dat koti mij daar nog, dat daar je bent beetje. No man. Dit is onja kent dat met de wacht die basia. Ah oké. Basia die dag je ook. Is dat hoe? Daar die obey van Blomsteen, Stuurmeer. Dit is zo. Die obou die dag die basia. Dit is mijn voor wie kijkt? No. Basia? No. Dit is mijn die bete en die tede. Aan die regering. Is dat hoe? No, I don't telephone there. You see? No, the dark eye. We pay the dark eye in Lance Belang. No, no. But you're Lance Belang here? So the dark eye. So the dark eye. But you know, hey, you're watching like Lance Belang. So too. No, you're about to talk so? No, you're Lance Belang. Too, too. But you're something like Conde for Unu. You're about to what up? Het staatshoofd erkent dat er binnen de samenleving wat onduidelijkheid bestaat over de werkelijke reden van wateroverlast. Hij geeft aan dat er deskundigen vanuit het buitenland zullen worden aangetrokken om het probleem te onderzoeken. Directeur van staatsolie, ja, zo'n minister aan het enteren voor natuurlijke hulpbronnen. True, true. Basja, voor ontvangen van delegatie. Zo. Voor bestuur, ja. Wat traditioneel gezag. Wat jaren gaat dan. En maak de maasoor alasani in detail uit van asa aigo. Wat even vieren dan. Wat zijn de boom dan in hun lichtboom. Maar ook de onhoorlijke regering. En we hier de sani. En alle wat staatsolie en geven wat garantie. Dan met dat naar een bakkerak kondre toe. Met de map kon man toe. Over wat er aan het dan. Trotje. Je moet er echt komen. Kan kondja zo. Heb me Lucas aan dat is.